Nou, goeie. Goedemorgen. Wat ben je aan het doen? Dat moet je eigenlijk aan haar vragen, dan wordt het Fries. Ja, dan wordt het Fries. Oh, dat is net Fries. Nou, Goedemorgen. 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 Wat ben je aan het doen? Wij zijn op de racefietsen. Hoe gaat het? Nou, dit hartstikke best. Ja? Ja, ik ben bijna op de held. Op de helft? Oké. Ja. Wat is het parcours? Nou, we wonen de Snitselma wonen we graag om fietsen. Ja, dus we zitten nu op 42. Dus als we thuis binnen zitten we op 100. Ja, Dat doe je hem vaker. dat doen we vaker. Ja. Ja? Ja. Het is de eerste keer dat we Snitselma doen. Hè. We gaan elke keer nog een rondje. En dan is maar kijken wat de bocht dus brengt. Qua waar, hoe lang ben je nog terug? Want het is Ja, frisser, hè? Het wordt frisser, maar hebben we een winter zoals de afgelopen jaren? Volgens mij kunnen we de hele winter door wel blijven fietsen. Ja, zolang het inderdaad maar droog is. Ja, Ja, dat is het wel. Je hebt zo geleden. ja we zijn wel een beetje mooi weerfietsers. En het gaat goed te geren? Het gaat hartstikke best. Alleen we moeten nou even wat energie op eten. Belangrijk, hè? Dat is heel belangrijk. Ja. Het praat de hele tijd eigenlijk wel door. Oh, dat ja? gaat vanzelf. Dat gaat ook van de hak op de tak. Wat is je startpunt? Maak hem. Makken. Ja. Oké. Ja, dat Ja. is wel even een aardige route, ja. Ja, toch? Ja, Dus en dan ben we straks weer op Ticket Besqualen wijzen om de jeugd erop te hellen. oké. Oh, Dus dat we gaan weet nog ik iets streven. toch. Ja, Ja, dat is 12 uur pas, toch? ja, 12 uur. Ja. Ik weet niet, hoe laat is het nou? Het is nou al. 11 uur. Ja. Hebben we nog even? Ja. Ja. We worden te druk heen nou. Dan wordt het, nee hè. Nee hè. We hebben wel wat achter de hand dat we net op Ticket binnen. Maar jullie hebben het wel vaker dat je hem dan te let bent naar eens. Nou, dat is nog niet gebeurd. Maar dit is wel... we gingen al niet helemaal goed weg vanochtend. Dus daardoor was het wat later geworden dan dat afhankelijk de bedoeling was. Nou ja, Wat dan was wordt het het wel... probleem? Wat was het probleem? Nou ja, Marianne die dacht dat ze de garagedeur misschien niet dicht had gedaan. Dus die wilde dat even checken. En ik had mijn handschoenen vergeten. Dus we moesten allebei weer terug naar huis. En het sportieve, dat die voor de corona ook al? Of is dat toch de coronakaam dat je hem... Nou, eigenlijk ja, misschien ook wel... Nee, van de corona al. Nee, want de jeugd zit op squal en dan konden we wat beter fietsen. Toen de jeugd in de thuiskamer te zitten, konden we net zo van hem fietsen. Nee, geen oppas nou, dus ja, dan kunnen we net voortkomen. Nee. Nee, Nee. Maar dit bevalt beter dan weer, dat de jeugd gewoon weer in de squallen gaat? dit is volle beter. Ja, ja. De voor jeugd mem. wordt op plak Ja. en voor de mem ik even een stukje ontspanning. Nou, succes met het programma. Hoi. Hoi.